Open. Opstaan. Nog. Ja, ik kan niet mijn mond. Doe maar. Het is mijn lip. Het is jouw lip, ja. Waarom zijn je ogen zo? Hij is niet op. Ik ga niet op YouTube zetten, Clarissa. It's swollen. Why is my lip so swollen? Hierso, vat nog 'n slukkie water. Ja, ik wil het lekker. Ik wil het niet. Okay. Toe maar. I'm gonna use it as evidence. Oh, mama. Toma. Ja, je tong is nog daar. Los hem. Wacht, je oogjes. Wacht. Ik ga niet geslikt nie, mama. Okay. Wacht, je oogjes. Wacht, je oogjes. Toma. Maak jou oogjes toe. Dan kan ietsie moois toe. Los jou lippies. Mijn mond opgezwakt. Jou mond is nie opgeswam, is dit so, hoor? Kom, sit binne in. Maak jou oogjes. Kom. Maak jou oogjes. Maak jou oogjes. Ik kan niks onthou nie. Maak jou oogjes. Mijn lip, mama. Mijn lip voelt niet lekker. Hy's reg. Is dat Hy's like